Hallo dames en heren, vandaag maak ik een Rocket League video. Deze keer ben ik in mijn eentje. We gaan gewoon mooie potjes van maken. Ik weet niet hoeveel ik ga doen. Ik doe wel gewoon een paar. Maar ja, ik ga gewoon lekker in een potje tegen twee andere mensen. Oh, ik ben echt slecht nu. Ik speel nu wel gewoon op mijn controller. Ik kan ook een ander kleurtje maken. Zo. Wacht. Dit is knopje. Ja. Nu is hij rood. Gewoon zo. Zo. Oh. Teammate, niet zomaar faken. Oh, hij staat stil. Zo, nu heb ik trouwens wel alle kleurtjes. Oké. Ik heb trouwens gisteren ranked gespeeld. Ik ben gold 2. Ja, een beetje slecht, maar ik had één potje 1 tegen 2 gedaan, terwijl ik letterlijk 2 tegen 2 deed. Over. Dit is mijn. Oh. Misschien hoor ik jullie een beetje te hard. Zo. Nee, niet. Nooit. Ja, nee, hij bewoog. Hij bewoog. Of hij werd gewoon gebeukt. Kijk, nu zit ik wel gewoon recht. Nu kan ik wel op mijn best spelen. Ja, hij beweegt. Nu is ook wat beter beeld. Oh, wacht, die video kon ik niet eens maken omdat mijn broer mij belde. Nu heb ik gezegd dat hij me niet mag bellen en hopelijk gaat het ook niet gebeuren. Want anders moet ik de hele video opnieuw maken. Daar heb ik ook geen zin in. Ik ga volgen. Yes! Boom! Gewoon een simpel vliegkool. Zo. Even wachten. Pardon. Ik heb hem. Ja. Teammate, waarom volg je niet? Airdribble? Ah, backflip in de lucht. Dit win ik wel. Of net toch niet. Nee, geen voorzet. Geen voorzet. Zo weg. Heel slecht schot, Lorenzo. Bedankt. Jeetje, ik werd daar vol gebeukt. Ik heb nu wel wat beter wifi. Chips. Daar overheen. Backflip. No. Ja, ik zou nog gepincht met de tegenstander. Zo, die bounce had ik niet verwacht. Nee. Oh, die telpoepjes. Zo, gepincht. Montana Pinselin. Jeetje, ik ging zo helemaal door de bal heen. Yay! Easy. Nam. Oh, trouwens, abonneer ook eventjes als je beter bent dan mij.
Want ik ben namelijk echt heel slecht. En like als je iets minder goed bent. Ik probeer het aardig te zeggen. Maar het liefste gewoon allebei. Nou, zo te zien win ik dit wel. Dus ik ga naar het volgende potje. Jullie hebben toch nog gescoord. Dus laten we maar, ik ga nog eventjes. Nou, als het 4-4 staat, dan ga ik weer aanzetten. Mijn teammate stemt op op te geven terwijl het 5-2 gewonnen staat. Oké, die is een beetje weird. Sorry teammate als je dit kijkt. Ja, nee. Ezel. Lorenzo, jij bent een ezel. Dat wist ik mijn hele leven al. Nein. Nein betekent nee. Let's go! Ding ding bang bang. No. Yes! Good job, good job. Nee, er staat niemand achter me die Engels praat. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Ja, dit wil ik wel. Oké, dan naar het volgende potje. Oké, ik ben bij het volgende potje. Kom op. Ik moet trouwens wel tegen dezelfde mensen. Maar mijn teammate is niet hetzelfde. Die wel aan zijn auto, die heeft ook een Fennec. Ik ga nu proberen om zonder te springen. Nee, wacht. Ik ga gewoon serieus spelen. Voor zijn teammate. Oh ja, die was natuurlijk net gebeukt. Wat doe ik? Wat doe ik? Wat doe ik? Nee. Ja, hij mist. Kom op teammate, kom op. Die gaat zo en dan doe ik zo en dan doe ik zo en dan heb ik geen flip. Jammer. Kom op, ga naar de boost. Die teammate heeft hem. Niet. Ah. Ik wil eventjes eigenlijk iets zeggen wat niet mag. Waarom moeten ze mij altijd hebben? Ja, boost dealer. Ja, wat doe ik? God, ik kan het allemaal doen. Ik kan het allemaal doordat iedereen me beukt. Ze moeten mij hebben. Sla even over, teammate Panda Girl 1104. Volg. Oh, gelukkig heb ik me geblokt. Chicken long way, call. Chicken long way, call. Oh, lekker teammate. Leuk. Wat doe jij? Nee.
Ja. Goed zo. Goed zo, Papa. Wacht, 1-1-0-4. Applausje. Ja, nee, ja, ja, nee. Ja, ja, nee, ja, nee, ja, nee, ja, nee, nee, ja, ja, ja. Kom op, Lorenzo. 0 boost. En dan red je het niet. En dan pakt hij mijn boost af. Die binnen is voor mij. Die is voor mij. En ik ga airdribble doen, toch niet. En dan word ik gebeukt en dan lig ik op mijn zijkant, waardoor... Oh, joh, dat was wel best lijp, baby girl. Panda girl bedoel ik. Ik ben zo noobie. Wat gaan we nou weer doen? Is dat wel zo handig? Nee, dat is niet handig. Pins, of jij gaat. Voorzet, ja. Ja, kom op. Dank je. Ik deed niks. Ja, lekker. Mijn achterboost. Auw. Kom op. Nee. Skutuut. Klepaans. Ik deed niks. Dus wel. Ik maak een own goal. Oh, ik heb bijna weer een eigen goal gemaakt. Ja. Boom! Nissen. Mooi woord. Een faker. Nee. Lekker teamgenoot. Ja, ik ben er niet. Oh, ik had een paas naar de tegenstander. En jij ook, teammate. Nee! Als er nog 2 seconden over was, hè, dan had ik hem. Hoe laat is het? Het is etenstijd. Hoe laat is het? Het is etenstijd. Eet smakelijk. Brum. Guppies. Teleguppies. Teleguppies. Kom op, ga in het potje. Oh, ik ben al in het potje. Dat is raar. Oké, teamgenoot. Nee. Oh, gelukkig heb ik geen bot. Kijk, zo'n teammate wil ik nou hebben. Ik wil ja, ik wil fuck yes. Oké, oeps. Ik deed in de chat oeps. Kijk, ik pak hem zo heel nasty af. Ik heb precies 100 punten. Oeps. Ho. Merry Christmas. Merry Christmas. I give you my heart. In the very next day, I give you the way. It's the last Christmas. I give you my gat. En een poepje met een boepje. En een boepje en een boepje.
Ik moet de bal pakken, bal pakken, bal pakken. Ik moet de bal pakken. En de boost. Ja, nee, no, niet, no, snijzen. Nee, ik mis hem. Very next day, I gave it away. The last Christmas, I give you my poepjes. It's the very next day, I give it away. Last Christmas, I give you my jet. It's the very next mat, and I spit to wet. Ja? Nee, poepenbounce. Poepiekakkie, mijn boost. Ja? Nee! Poepiekakkie. Wat heb ik toch met poepiekakkie? Omdat het poepjes zijn lekker. Open goal, Lorenzo. Oh, je bent slecht. Ook al sta ik 3-0 voor. Alsnog ben ik slecht. Voorzet. En dan is mooi afgemaakt, teammate. Mooi. Echt de mooiste goal van de wereld. Applausje. Kijk, ik kan hem zelfs nog beter scoren. Oeps. Is de laatste noob. En ik ben zo noob. Hey. Karma. Is de laatste drolletjes. And I give you my drol. So very drolletjes. I give you my drol. Zo. Dubbeltap. Nee. Ik wil nu niet meer scoren. Oh, ik heb bijna de bas. Weg jij. Weg. Nee. Bijna eigen dubbeltap. Goalmaker! I hate you for my life and you are my poepje. Mooi ge-Englished. Oké, ik ben raar. Was mijn hele leven al maar dus. Ja, kom op teammate. Nee, kom op poepje. Echt, wat heb ik toch met die woordjes? Ik ga niet scoren, dat vind ik te zielig. Yay, wee! Ik ga nu gewoon kloten. Nee, ik moet wel een beetje serieus blijven. Nee, teammates, niet scoren! Niet scoren! Ja, goed zo. Nu hoor, vanaf nu bij de tegenstanders. Ja, jongens. Rustig. Rustig. Ik doe het wel voor jullie. Zo. Jongens. Rustig. Ja, score! Ja! Hey. Ik heb niet gescoord, maar tegen. Hey, zelfs een AI heeft gescoord. Ja! Nu ga ik scoren. Hey. Nou, dit weet ik wel. Like en abonneer en doei!
Ja, wacht. Oei.